Aanstaande vrijdag 15 april het Ruud Online Zuipfeest in Café der Boemeler in Banholt. De eerste 15 bezoekers krijgen gratis een shotje. Deze avond gaan we hard op 4 DJ's op de beste techno, house en hardstyle. Ik wil al die idioten zien springen! Koop je ticket voor maar €5 aan de deur.